Wat een avontuur. De skieterige kater. Dikkie! Hé, dat is net eerlijk. Doe je, wat je nou? Dikkie, nou is het toch. Dat past me toch net. Hey jongens, wat zil dan? Wij gaan even poppenbordsen. Net op de vliering komen, hè? Want dat is vast te gevaarlijk. Nee. Hé, zeg daar. Wat een apart boek. Ja. Het wondere Pistenboek. Wat zou erin staan? Sjen? Ja. Miauw, miauw. Keer voort, Engels. Hoesa, wij zijn Likas Dijer. Huh? Hey! Miauw. Oh, stop ermee. Oh, ik ben bang. Waarom? Dit is toch leuk? Nee, ik ben bang. Ik ben bang voor alles. Janneke, dit is leuk! Oh, miauw. Doe hard op. Ik ken je net zien. Wow, Hidde, maar ze Sjen, een moes! Erachterom! Ik pak die moeske! Oh, alsjeblieft. Oh, miauw, miauw. Hard op. Dadelijk vliegen naar mij daar. Lieke, Sjan! Ik spring van de kast! Oh, nee. Hichters. Oh, dit is net goed van mij net. Oh, alsjeblieft, stop je mij. Stop. Ik word helemaal gek van je. Zo, ik ham! Oh, Oh, miauw. jemig. Wat bist zo een bange skieter. Net mij pakken. Alsjeblieft, mij net pakken. Ah nee, waarom zullen wij die pakken? Ik net maar mijn vjochtje. Miauw. Of even mijn jongens zitten. Of me hield iets krikkeletten. Nee, waarom bist je zo bang? Ja, dat is toch een kat? Katten houden toch van kattenkweer? Nou, ik net. Maar dat kan toch niet gebeuren? Een kat komt altijd weer op zijn pootjes te rochten. Huh? Ja, zegt ze de krek net van. Doet die krek van een kastsprong en toch de lof leeg. Ja, een kat komt altijd weer op zijn pootjes te jochten. Echt? Echt. Kom, zullen we even boeten, Botje? Ik ben nog nooit boeten west. Ah, jong, kom op. Als wij te gerren binnen, is het minder eng. Maar wat geven we dan, Twan? Gewoon, Botje. Oké dan. Oei. Hé, zeg daar. De moes. Zullen wij maar eens zo pakken? Ja, kom. Siebe, kom. Kom, dit is leuk. Oké. Te jaren, maar Jim. Heel even dan. Hé, dit best al. Wij pakken die moesken. Wij pakken die moesken. Oh, auw. Oh, hast. Dit weer is best leuk. Kom, dan klimmen we op dit sket. Saheeg? Ja, jong. Kom, gewoon daar. Ja. Ja.
best cool. Zeg. Jordijn, de tuin van een broodje. Kom. En nou, schieten! Hij smarge rotkotten voor jaren. Oh, kom, vlug, voortwezen. Oh, gelukkig, die is mijn fjot. Wow, dit is heeg. Machtig. Oh, miauw. Dit is viesten te heeg. Nou, dwar ik net meer naar onderen ta. Dit is Jim schuld. Miauw. Ho, ho, ho. Wist nog wat we zijn, hè? Oh ja. Een kat komt altijd weer op zijn pootjes te jochten. Correct. Ben je hem de klever? Ja. Daar gaan we! Wat een avontuur. Wow. Is dat waar? Jongens, stap eens kleren. Probeer eten. Kom, ga je mooi. Ja. Maar dit blijft dus geheim, ja? Als Peppy erachter komt? Ja,